kijken naar Esmeralda's Kookeiland. Ik ben Esmeralda. En zoals jullie zien, ik sta weer in mijn keuken. Kan maar één ding betekenen. Dat ik dus weer een vlog op ga nemen. En dat ik weer een nieuw recept ga uitproberen. Wat ga ik vandaag maken? Nou, dat ga ik jullie vertellen. Het is eigenlijk heel simpel. Ik had eigenlijk, ja, misschien zijn al mijn recepten simpel. Maar deze is echt lekker simpel. Gewoon voor door de week. Kom je thuis en je hebt gewoon geen zin om te koken. Ja, dat heb ik ook wel eens. En je denkt, oh, dan moet ik weer de keuken in. Nou, ik heb nu een recept. En die ga ik ook voor de eerste keer uitproberen. De oven doet het werk voor je. Het enige wat je even hoeft te doen is klaarmaken. Alles in een ovenschaal sodemieteren, om het even zo te noemen. En dan gewoon heerlijk relaxed even op de bank gaan zitten. Terwijl de oven het werk voor je doet. Weet je wat? We gaan gewoon lekker beginnen. En ik ga jullie eerst laten zien wat ik allemaal nodig heb. Ja, dit is een heerlijk receptje. Met zalm weer, zoals jullie zien. En met de groene asperges. Een citroentje. Peper en zout. Ik doe 2 knoflookjes, want we gaan straks een soort olie maken. En er hoort er eigenlijk 1 in, maar ik doe er 2 in. En dan ook nog 300 gram krielaardappeltjes. Die gaan we niet schillen. Gewoon straks even schoonmaken. En die gaan we halveren. En dan gaat het zo, hup, de oven in. Weet je wat? We gaan gewoon lekker beginnen. Want weet je wat ik ook van dit recept vind? Een beetje lenteachtig. De afgelopen dagen heerlijke zon. En ik dacht, ik ga hem vandaag opnemen. Want het zal mooi weer worden. Alleen, ja, Sahara zand zit voor de zon. Dus de deur staat wel op een kier. Even lekker frisse lucht naar binnen. Want tegenwoordig is dat ook nog steeds belangrijk. Blijven luchten, mensen. Maar nu even terug te komen bij het recept. Ik ga beginnen met deze jongens. En mijn olie heb ik ook klaarstaan. Hoef ik alleen nog even mes te pakken. En dan ga ik de knoflookolie maken. Die dus over het hele recept gaat. Maar dat zien jullie wel in de rest van de vlog. Zo. Dan ga ik eerst even de kontjes eraf snijden van de knoflookjes. En ik ga ze niet persen, maar gewoon even fijn hakken, als dat lukt. Ik probeer ze wel heel fijn te snijden. Zo. Eigenlijk hoort er maar eentje in. Maar ja, jullie weten, ik en Ro zijn gek op knoflook. Dus ik doe er lekker 2. Maar als jullie het gaan maken, gewoon 1 doen wat er in het recept staat. Trouwens, het recept is gebaseerd op 4 personen. Ik heb het een beetje aangepast naar 2, wat mogelijk was. Zo is de krieltjes wat minder. Die heb ik gewoon gehalveerd. Zo. En dan ga ik het ruikt wel weer lekker hoor, die knoflook, kan ik jullie vertellen. Zo. Ben ik toch aan het hangen. En dat doen we natuurlijk ongeveer 5-6 eetlepels. Nou, ik doe gewoon uit de volle hand. Zo. En kneus nog een beetje de knoflookjes. In de hoop dat ze een beetje smaak afgeven. Zo staat het niet in het recept, maar zo doe ik het wel altijd. Ik zoek even mijn kwastje. Ah, hier is die. Want die heb ik straks ook nodig. En nog een lepel.
Nou, in ieder geval de olie hebben we al vastgemaakt. En nou ga ik dus met de krieltjes beginnen. Die pak ik er even bij. Het belangrijkste is om die gewoon even te wassen. Je hoeft ze niet te schillen, dus ik zet jullie eventjes zo. Ik ga ze gewoon even wassen. Want ik ga ze niet schillen, gewoon met schil en al. Even goed spoelen. Zo. En daar hebben we de gewassen krieltjes. En wat gaan we doen? Nou, ik ga gewoon de krieltjes. Ik pak alvast mijn ovenschaal erbij. Oh ja, de oven. Want Es is wel weer lekker aan het ratelen, maar ze vergeet het belangrijkste. De oven moet je even voorverwarmen. Even, uppakee, 180 graden. Ik heb hete lucht, dus 180 graden even voorverwarmen, want dat was ik dus weer vergeten. Niet handig, dus ik zet jullie weer neer. En dan gaan we gewoon de krieltjes halveren. En die doe ik gewoon in de ovenschaal. Want die hebben straks het langste nodig. Dus ik ga dit eventjes allemaal snijden. Ben ik zo bij jullie terug. Ja, was weer wat vergeten. De peper en zout. De knoflookolie. Dus we doen er ook nog een beetje zout in. En wat verse peper. Zo. Want ja, moet ook nog een beetje smaak aan zitten. Hè? Even een beetje doorroeren. En de oven is nog niet voorverwarmd, maar ik ga wel alvast de aardappeltjes klaarmaken. Dus ik ga weer staan. Zo. En ik pak de ovenschaal erbij. Met de krieltjes, zoals jullie zien. En we doen er niet te veel over, maar wel een beetje. Zo 2 eetlepels. En de rest bewaar ik voor straks. En ik ga dit even lekker door elkaar gooien en smeren en een beetje verdelen. Want zo gauw de oven is voorverwarmd, gaat dit de oven in voor zo ongeveer 20 minuutjes. Zo, even de olie van de handen. En ja, dan gaan we met de rest verder. Ik zet wel even de zalm in de koelkast. Want dat gaat anders niet goed. Zo. Dus dat staat klaar. En die is ook. Nou, de oven is voorverwarmd. Deze gaan er dus even in. Want die hebben even wat langer nodig. Dus ongeveer, ja, wat zullen we zeggen, 20 minuutjes. Heb het wel nodig. En dan gaan we nu de rest klaarmaken. Ja, dan gaan we de asperges erbij pakken. Want die moeten ook nog even schoongemaakt worden. In ieder geval, ze hoeven niet geschild te worden. Maar in ieder geval wel de onderkantjes eraf. Kijk. Ik vind het altijd moeilijk. Wat is het houtgedeelte? Kijk, dit is dat houtgedeelte. Ja, en daar moet het eraf. Want ik zie hier wel een ribbeltje. Maar ik heb er een foefje voor. Waar die doorbreekt, dat moet eraf. Kijk,
Dat is één. Verbeter me alsjeblieft dat ik het niet goed, als ik het niet goed doe. Want dan wil ik wel dat jullie het me laten weten. Maar zo heb ik het wel eens online gezien. Want dan weet je ook zeker dat je de houten gedeelte eraf hebt. Nou, ik ga dit even op mijn gemakje doen. Tot later. Zo, daar staan jullie. Kijk, even de zalm uit de koelkast. En natuurlijk jullie. Want ja, we gaan weer verder met koken. Want ja, het is alweer bijna, kijk, nog 4 minuutjes. Dus ik ga nog even wat dingen voorbereiden. In ieder geval. Ik zet jullie even zo neer. Deze even opzij. Dan ga ik even een paar plakjes citroen snijden. Voor straks op de zalm. Hier een kontje eraf. En gewoon een paar dunne blokjes. Ik heb biologische trouwens. Dat je daar wel even naar kijkt betreft. De schil. Want daar kan natuurlijk wat opgeschoten zijn. Daarom doe ik dit altijd met biologische citroen. Ik laat de oven aanstaan. Want we moeten de rest er nog even bij doen. In ieder geval, het is lekker warm. In ieder geval, de asperges smeer ik ook in met de olie. Hoeft niet zo dik, maar gewoon even dat er een beetje olie op zit. Ook voor het verbranden. Zo, de laatste. En dan gaan we de zalm erbij pakken. Zet jullie ietsje hoger, dan kunnen jullie zien wat ik doe. Zo, de zalm. Even de bak een beetje opzij. Kijk uit voor je handen. Want die is natuurlijk nog warm. In ieder geval, die doen we even. De zalm met een beetje zout. Een beetje peper. De huid laat ik er ook gewoon op zitten. En dan doe ik heel lichtjes een beetje van de knoflookolie er nog overheen. Zo, en de rest die ik over heb, die gooi ik gewoon lekker bij de grilltjes. En dan gaan we de zalm erop leggen. Zo. En natuurlijk de patjes citroen. En dit gaat dan weer de oven in. 15 minuutjes terug de oven in. Zo, alles is uit de oven. Kijk. En dan gaan we natuurlijk even proeven. Want ja, in ieder geval de aardappeltjes. Die zijn lekker. Kijk hoe de asperges zijn. Knapperig nog. Nog geen bijna fout. Wel lekker. En dan natuurlijk de zalm. Hij is wel wat aan de gare kant. Ah, lekker. Ja.
Wij gaan lekker eten. Leuk dat je hebt gekeken naar Esmeralda's Kookeiland. Vind jij dit nou een leuke vlog? Vergeet dat duimpje niet. En vind jij het leuk om mij te blijven volgen? Word lid en abonneer je. Is gewoon gratis. En ik word steeds groter. En ja. Ik zal zeggen, tot de volgende keer. Doei!